Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte van Nerino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. We beginnen onze uitzending. Met de aanbieding door de gezaghebber Edison Reina van het document COVID-19 Roadmap Bonaire aan het bestuurscollege breekt het post-coronatijdperk aan, waarin het Bonaireaanse economie stapsgewijs wordt opgestart. Dit gebeurde afgelopen vrijdag 26 juni tijdens een persbijeenkomst in Pasangrang. Ja, wij zijn vandaag in een andere periode beland voor wat betreft onze coronaviruscrisis. En daarmee hebben we ook een roadmap naar het herstel van de situatie van de crisis meegemaakt. Je moet het vol voorstellen, we gaan van een crisissituatie langzamerhand naar een opbouwend situatie van onze economie, van onze samenleving, naar het zo normaal mogelijk zoals het hiervoor waren. En daarvoor hebben we vandaag, heb ik als gezaghebber, voorzitter van het eilandelijk beleidsteam, een document waar dit wordt uitgelegd en besproken hoe wij dat gaan doen, overhandigd aan de gedeputeerde China Xu van het bestuurscollege die de herstelontwikkeling gaat begeleiden als onderdeel van het bestuurscollege. Dat betekent dan ook dat wij onze EBT nu in een soort slaptoestand hebben gezet, want nu gaan we over naar ontwikkelen. En natuurlijk houden we alles in de gaten zodra er iets is dat wij terug moeten vallen op een crisismode. Dat is natuurlijk mogelijk. En de bedoeling is nu om te openen grenzen met Europa per 1 juli in bepaalde landen van Europa, waardoor ook onder bepaalde voorwaarden passagiers toegelaten worden naar het eiland. Dus dat is ongeveer de achtergrond van die roadmap, die ook gemaakt is met samenwerking van verschillende stakeholders, zowel hier als in het buitenland, die dan hebben bijgedragen tot een verantwoordelijk en op advies van onder andere RIVM, VWS, ministerie en ook Inspectie van Volksgezondheid in Europa. In Nederland dat wij dit op hun advies het een en ander hebben besloten om te kunnen gaan naar een andere fase. Er zijn alleen sommige landen van Europa die mogen als toerist komen. Waarom? Dat is onder andere we noemen dat de risicolanden, die wij onder advies van de RIVM hebben gekozen om. Het hangt van de hoogte van het aantal besmettingen in het land en natuurlijk ook als het dalend is, dan kunnen we de risico hier op de eilanden nemen om dat soort landen als toeristeneilanden of tenminste passagierseilanden te kiezen. Andere landen waar het nog relatief hoog is of nog steeds een grotere aantal aanwezig is, waardoor het risico om het hier te krijgen ook zo is, wordt momenteel nog heroverwogen. En dit situatie is natuurlijk een dynamische situatie. Zodra dat wijzigt, dan kunnen we ook de landen toevoegen vanuit Europa. Zoals we allemaal weten, de hele Amerikaanse continent en een aantal landen en eilanden in het Caribisch gebied, waar de situatie nog zorgelijk is wat betreft besmettingen. Daar zijn we nu nog steeds voor gesloten en daar ontvangen we geen passagiers van. Woensdag 1 juli hield de RCN en OCW in nauwe samenwerking met OLB en Unit MBO van de scholengemeenschap Bonaire een persbijeenkomst. Wij sluiten aan met onze opleidingen op de behoeften van het eiland, van de bedrijven, van de instellingen. En dat betekent ook dat op onze opleidingen steeds weer nieuwe opleidingen kennen, die namelijk gestart worden op vraag van bijvoorbeeld de kinderopvang of bijvoorbeeld ICT vanuit de bedrijven. We vragen geen collegegeld. En ook dat is goed om te weten, omdat als je naar Nederland gaat, als je naar Amerika gaat, dan kost dat heel veel extra geld, want daar moet je wel collegegeld betalen. Op MBO Bonaire hoef je alleen het boekengeld te betalen. Ik vind dat we veel opleidingen hebben voor een klein eiland. Meer dan 29 opleidingen hebben we in allerlei sectoren. Ik neem ze even met u door. Als je kijkt naar horeca en toerisme, hebben we de koksopleidingen. Als we kijken naar bouw en infra, dan hebben we een brede allround opleiding op niveau 2 en niveau 3. Bij de techniek zijn we wat meer gespecialiseerd op elektrotechniek. En daar hebben we de monteur op niveau 2 en de eerste monteur op niveau 3. Zorg en welzijn kent een heel uitgebreid aanbod. Van oudsher een heel erg populaire richting economie en administratie. En tenslotte de laatste opleiding, media, dat is niveau 4.
Nieuwe opleidingen zijn altijd leuk om nog eens extra in het zonnetje te zetten. En zoals gezegd, dat zijn opleidingen die we hebben gemaakt vanuit de vraag van het bedrijfsleven. ICT, de allround IT, medewerker System and Devices, maatschappelijke zorg, heel nadrukkelijk vanuit de vraag van JCN, maar ook van andere instellingen zoals een Forsa. En dan op het gebied van sport, u ziet het staan niveau 3 en niveau 4, waarbij lifestyle echt bij niveau 4 zit. Mensen helpen om te sporten en helpen om een gezonde levensstijl te ontwikkelen. En tenslotte de opleidingen in het toerisme. Deze opleidingen gaan allemaal van start in augustus. Ja, en als je dan denkt, ik wil bouwen aan mijn toekomst, hoe kan je dan bij ons terecht? Nou, we hebben een website www.mbobonaire.com. Daar staan alle opleidingen op. Je kunt je ook digitaal aanmelden. Maar wij kunnen ons ook voorstellen dat je vragen hebt, dat je meer wil weten. Dan vinden we het ontzettend leuk als je bij ons langskomt op de via Corona 4. Of dat je via onze site laat weten dat je met ons in contact wil komen. Wij zijn tot 10 juli beschikbaar. Dan gaan we 4 weken met vakantie. En daarna zijn we graag weer bereid om iedereen te woord te staan vanaf 10 augustus. De heer Arthur Korevaar, manager RAP en RCN SSO CN, vertelt meer informatie over de nieuwe opleiding, onder andere de ICT, waarin veel belangstelling wordt getoond in de regio. Wat we zien bij het bedrijfsleven, maar ook binnen de overheid, is dat er steeds verder gedigitaliseerd wordt. We zien het bij de Belastingdienst bijvoorbeeld, waar nu digitale aangiften sinds vorig jaar mogelijk zijn. We zien SZW verder digitaliseren, ook OLB gaat verder digitaliseren, banken zien we digitaliseren. Dus er komt steeds grotere behoefte aan ICT'ers die aan dat proces gaan bijdragen. En zodoende hebben we in Nederland met MBO gekeken van wat voor opleiding zou het best passen. En het mooie was dat ze daar dus een gloednieuwe opleiding ontwikkeld hadden die net in pilot draaide. En dat was de opleiding Expert in IT Systems and Devices, de oude ICT-beheeropleiding. Die opleiding met MBO Mondriaan hebben we die bekeken, ook getoetst met het bedrijfsleven en met ROA ook of er inderdaad ook werkgelegenheid is met deze opleiding. En deze opleiding sluit ontzettend goed aan op de behoefte die er is. Want deze opleiding leidt op tot ICT-beheerder, netwerkbeheerder, systeembeheerder, werkplekbeheerder. Dat zijn juist de plekken zeg maar, waar de tekorten zijn en ook steeds meer tekorten te verwachten zijn. Dus vandaar dat we voor deze opleiding hebben gekozen. OLB heeft ons ontzettend geholpen met een hele mooie locatie die is neergezet. Die staat voor het MBO. En die speciaal, dat is echt een praktijkgebouw die echt met de meest nieuwe middelen wordt opgezet. Zodat jongeren ook in de praktijk hun eigen server-rack hebben zeg maar, waarmee ze de praktijkoefeningen kunnen doen. Als je op de KI Corona rijdt, dan kun je nu zien dat het gebouw ook helemaal opgepimpt wordt. Zeg maar. Dus het wordt een hele mooie plek voor de jongeren om straks de opleiding te volgen. We kunnen voor deze opleiding niet op alle vakgebieden fulltime docenten neerzetten, dus de bedrijven dragen eraan bij. Verder hebben we ook met Plenty de Trebouw samenwerking gezocht. En uiteraard verwachten we straks dat natuurlijk straks leerlingen van deze opleiding afkomen en dat die aan het werk kunnen bij de verschillende bedrijven. En ook vanuit RCN bieden we sowieso stageplekken, die hebben we al gecreëerd. En we gaan ook een aantal leerwerktrajecten voor deeltijd neerzetten. Waardoor mensen dus 1 dag in de week naar school gaan en dan 4 dagen kunnen werken bij de RCN. Maar in totaal gaan wij hier voor het NV-MBO 4200 vierkante meter bouwen. MBO wordt 4600 vierkante meter en er komt Forma 450 vierkante meter bij. Forma die gaat samen met MBO in het MBO-gebouw zitten, dat is een samenwerking. En een ander gedeelte die gaat dan weer apart van Forma. Als we ook naar die totale ontwikkeling kijken, dan gaan er per dag ongeveer 1500 mensen van en naar school. Dat vraagt aardig wat voor het verkeer. We zijn inmiddels met de OLB aan het kijken hoe we de verkeerssituatie daarop kunnen gaan lossen. De bedoeling is om er een rondweg te gaan maken. En daar zijn we dus nu nog even druk mee bezig om dat helemaal verder te ontwikkelen. Dus een ontwerpproces. Als we nu naar het MBO-gedeelte kijken, daar hebben we afgelopen jaar
We hebben daar een archeologisch onderzoek is daar gedaan. Dus, stel voor als iedereen 2 keer per dag naar het toilet gaat er 26.000 liter per dag door het riool. Als het regenwater op het dak valt en op de parkeerplaatsen, dat moet allemaal afgevoerd worden. Ja, als je het water gaat afvoeren, is het dan niet handig om daar iets mee te doen, want het is hartstikke schoon water op zich. We zijn ook aan het onderzoeken nu of we de water kunnen gebruiken voor toiletten, om de toiletten door te spoelen. Irrigatie voor een tuin bij het complex. Maar dat is nu momenteel allemaal in fase. Dit is eigenlijk de toekomst van het MBO-gebouw. Het gebouw zal er zo uitzien. We hebben achterin zijn de praktijklokalen en de rest eromheen zijn theorielokalen. We willen ook gaan kijken of er eventueel zonnepanelen op kunnen. Hier heb je twee praktijklokalen die ik onder andere wil laten zien. Dit is, dit is best wel modern wat je eigenlijk zo meteen gaat krijgen. Je hebt een theoriegedeelte. Hier wordt de theorie uitgelegd en dan kunnen de studenten die kunnen gelijk in de praktijk, bijvoorbeeld dit is voor motorvoertuigen, kunnen ze bij de brug. Hier heb je houtbewerking, hier heb je theorielokalen en je kan gelijk ook de praktijk gaan doen. De bedoeling is dat het MBO-gedeelte in 2022 klaar is. En ja, dat is eigenlijk in kortweg mijn uitleg. Door de pandemie COVID-19 ontstaat er minder inkomen en kansen voor Aruba en Curaçao. De Westeilanden zijn nu in optie geworden volgens Arthur Sealy. Dit moet de overheid goed onder controle houden. Ja, het is heel moeilijk in te schatten. We zien wel dat er veel vernielingen zijn aangericht, brandstichting, veel discussies en ook beschuldigingen van heen en weer van mensen die in armoede leefden. De economie is in elkaar gezakt en de regering die wil maar niet met een beleid komen wat eigenlijk de mensen een beetje optimistisch maakt. Het is allemaal pessimisme wat op Curaçao hoogtij viert nu op dit moment. Dus ik begrijp dat de situatie moeilijk is op Curaçao. Ik begrijp dat de regering iets moet doen. Maar ik begrijp ook dat de mensen niet langer kunnen wachten op beleid van de overheid. Dus er moet iets gebeuren bij de groep die te lijden heeft van die consequenties van COVID-19 of de armoede. En er moet iets gebeuren. Maar aan de andere kant zie je ook dat de mensen op Curaçao gaan stemmen om een nieuwe stadkundige structuur aan te gaan. Dus men denkt van de politici, dat zijn allemaal corrupte mensen, die denken alleen maar aan hun eigen zaak. Er zijn dingen die niet goed aangepakt worden. Dus het is altijd de bevolking die hiervoor moet boeten. Dus ze willen naar een veel betere systeem. En ze zijn ook een beetje boos op minister of staatssecretaris Knop, want die heeft gezegd, ik wil wel geld lenen of geld schenken, maar dan moet iets gebeuren op Curaçao. Dus het lenen van geld of het schenken van geld wordt geconditioneerd aan bepaalde voorwaarden. En ik denk dat de mensen op Curaçao gelijk hebben. Je moet steun geven en later kunnen we onder voorwaarden praten. Je kunt nu zeggen, ik geef je geld, maar dan moet je jouw bestuurlijk apparaat hernieuwen of herformuleren. Dat is niet goed. Maar op Curaçao zijn al een paar weken hoor je mensen zeggen van ja, we willen ook een BES-structuur hebben. Een structuur net zoals de BES-eilanden hebben. Nou, als we dat steeds horen en op Curaçao en Aruba, ze zijn niet van plan om met een nieuw systeem te komen, heb ik ook begrepen dat die mensen die zeggen, oh, nou immigreren we naar Bonaire. Dus de overheid van Bonaire of het bestuurscollege van Bonaire of de politiek van Bonaire moet dus opletten wat er gaat gebeuren. Niet dat ik zeg je moet de deuren sluiten, maar je moet wel weten van wat gaat er gebeuren. Kunnen we die mensen iets bieden? Kunnen we die mensen die pessimistisch zijn over het systeem op hun eilanden, kunnen we ze optimistisch maken? Kunnen we ze een beetje optimisme bieden? Dat ze mensen zeggen van hier gaat het goed.
Maar straks, wanneer ze eenmaal hier zijn, zullen ze wel ervaren dat het niet zo leuk is om best te zijn. Dus daar moeten die mensen ook op voorbereiden. Dat ze niet binnenkomen en zeggen van ja, eindelijk gaat het goed, eigenlijk is dit en dat. Dus het beeld dat ze hebben van best is gevormd door de ellende op hun eigen eiland. En dan denken ze van dit beeld is veel mooier, maar het is niet de realiteit. En daarom denk ik van mensen die naar Bonaire willen immigreren, ze beginnen allemaal te zeggen van mijn kinderen gaan hier naar het onderwijssysteem. Het onderwijssysteem is goed en weet ik het allemaal, dat is prima. Maar dan moet je de mensen ook duidelijk maken van het is niet zo, het is niet het beeld dat u geschetst heeft. Het is een ander beeld, het is een andere realiteit. Dus het beeld moet kloppen met de realiteit. En de realiteit is anders dan op Curaçao en op Aruba. Dus ik ben een beetje bang dat het lang gaat duren dat Curaçao en Aruba weer bovenop komt. En ik ben ook een beetje bang dat als er een grote toevlucht van die mensen naar Bonaire komen, dan kunnen we zeggen van hebben we genoeg huizen, hebben we genoeg werk, hebben we genoeg sociale omstandigheden, dat die mensen zich thuis kunnen voelen. En straks gaan ze zien dat het leven duurder is dan waar ze vandaan komen. En dan zeggen oh jee, wat heb ik nou gedaan? Dus dan moeten die mensen ook goed voorbereiden. Er moet een loket zijn voor mensen die zeggen van we willen op Bonaire vestigen. En dan pakken we het heel structureel aan. En dat is veel beter dan als we het zomaar op zijn beloop laten. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij je terug. Sintonizar nos TV agora onda kubota. Download nos app, sea por de App Store of Play Store y disfrutar de nos programación y transmisión vivo completamente gratis. Haya notificación de boletín especial y queda al tanto de todo lo que te pasa. Paso escuta de nos, conta con nos. El canal netamente boneriano. Nos TV. Turine tem um sonho, of mais, pero quando está com a pessoa que está trabajando ribanan e com nós por ajudar para realizar isso aqui não? Sonho está dando contesta. Sonho, já são 6 horas da tarde e repetição já viene depois de wega de número. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Alle leerjaren van de SGB hadden afgelopen weekend wedstrijden tegen elkaar in combinatie van leerlingen die het sport wel en niet kunnen. We spreken met Simone Sveers van Bonaire, Barracuda's swim- en waterpolo-team. We hadden het op de training over dat alle toernooien waren afgelast. En toen kwam er een van onze jeugdspelers, Jelly Mar, met het idee: waarom laten we niet alle klassen een eigen team maken? En zo gezegd, zo gedaan. Een aantal kids, teenagers van de waterpolo gevraagd om uit hun leerjaar, dus het kon van alle niveaus zijn, 1 klas te maken. En die waren gelijk aanvoerder van hun team. En zo zijn er dus van alle leerjaren in de SGB een team gemaakt wat een combinatie was van
Kinderen die al op waterpolo zitten en kinderen die het nog nooit gedaan hadden. Heel leuk om te zien hoe iedereen zich inzet. Sommige teams, bijvoorbeeld het team van de 4e klassers, die hebben 2 keer nog van tevoren getraind. Andere kinderen die het nog nooit gedaan hadden en onzeker waren, zijn bij de club mee komen trainen. En ja, iedereen wilde natuurlijk winnen. Uiteindelijk hadden we 2 pools gemaakt. Een team wat nog op de basisschool zit officieel, maar volgend jaar naar SGB gaat. Een eerste klassersteam en een tweede klassersteam. Dat was pool A. En pool B was een team van 3e, 4e en een combinatie 5-6. En de winnaars van die 2 hebben de finale gespeeld. En dat waren de eerste klassers tegen de 3e klassers. Dus dat was best wel verrassend. We hebben wat evaluatiepunten. Ze hadden zelf een coach moeten regelen, maar niet iedereen had een coach. En ook zou ik het nog volgend jaar zeker willen herhalen. Alleen dan nog meer SGB breed, zodat er echt van alle afdelingen kids in zo'n team zitten. Het idee is natuurlijk om meer kinderen bij het waterpolo te betrekken en vooral teenagers. Eigenlijk willen we dat waterpolo en zwemmen een van de grootste sporten van Bonaire zou worden, want de watersporten zijn hier ideaal. En op die manier proberen we dat te stimuleren. Alles is afgelast. Inmiddels mogen we wel weer trainen en ook weer wedstrijdjes spelen. Dus we gaan zelf veel dingen organiseren. We gaan de hele zomer doortrainen, want we hebben toch een flinke onderbreking gehad. En veel spelers gaan ook niet op vakantie, dus dat is een mooie combinatie. En in die zomer doen we onder andere een kamp. En we doen ook wedstrijdjes en ik wil kijken of we een zomercompetitie kunnen organiseren. Zodat we toch het interessant kunnen houden en de kinderen zoveel mogelijk wedstrijden kunnen spelen. En we willen natuurlijk graag dat iedereen die geïnteresseerd is in waterpolo eens een keertje mee komt doen. We hebben een aanbieding van een maand gratis meetrainen en dan kan je kijken of je het leuk vindt. En dan kan je lid worden van de Barracudas. Ik hoorde heel veel positieve reacties. En ook dat ze het ontzettend intens vonden, heel vermoeiend. Maar met name positief. De sfeer was ook heel goed. En ja, je krijgt het niet heet, hè? Je zweet niet. Je bent lekker in het water bezig. Dus dat is wel een voordeel. Afgelopen zaterdag 27 juni hield Fundación Maria Daal bij Captain Don's Habitat de diploma-uitreiking van verpleegkundigen, ziekenverzorgers en dialyseverpleegkundigen. Wegens de COVID-19-maatregelen konden niet alle studenten die dag bijeenkomen. NOS TV heeft het volgende reportage. Over de diplomering van vanavond. Nou, het is vrij goed geregeld en we zijn hier erg trots op onze geslaagden. Natuurlijk met de COVID-19 maatregelen kunnen we niet alle geslaagden bij elkaar zetten vandaag. Vandaag dat eerst de ziekenverzorgende, dan een verpleegkundige en later op de avond hebben we de dialyseverpleegkundigen die we vandaag ook hun diploma zullen uitreiken. Nou, tot nu toe mag ik niet ontevreden zijn over de geslaagden. Het is heel goed gegaan en we zijn tevreden. Vanavond zijn er 6 geslaagden. Eentje is afwezig vanwege omstandigheden, dus 6 verpleegkundigen en 4 ziekenverzorgenden. En later op de avond hebben we 4 dialyseverpleegkundigen. Wat we aan nog zouden kunnen doen, een opleiding. Nou, kijk, de opleiding doet het op zich heel goed. We leiden zelf gewoon de lokale mensen op. We krijgen ook mensen vanuit Curaçao, Aruba.
die hier komen om opgeleid te worden. Natuurlijk vanwege de BIG-registratie. Maar je ziet zelf ook, de BIG-registratie kunnen we nog niet van de grond krijgen. Terwijl dat wel zou kunnen of mogen, of het zou zelf moeten. Maar dat kunnen we nog niet van de grond krijgen. Dus we hopen dat het de zijnertijd wel zal lukken. Ik heb, zoals ik heb gezegd in mijn speech, dat ze na vandaag als professionals aan de slag kunnen gaan. En dat ze eigenlijk datgene wat ze hebben geleerd kunnen toepassen in de praktijk. En dat ze een voorbeeld moeten zijn voor hun collega's. En dat ze gewoon verder niet als verpleegkundige blijven functioneren of ziekenverzorger, maar dat ze dan verder gaan met hun studie. NOS TV heeft de volgende auto-ongelukken van deze week. Als het aan de meerderheid van de Amsterdamse gemeenteraad ligt, wordt 1 juli, de dag waarop de afschaffing van slavernij in het Nederlandse Koninkrijk wordt herdacht en gevierd, een nationale erkendag, zoals Koningsdag en Bevrijdingsdag. Veel jongeren waren er dit jaar op de Biggie Speakery. Dat betekent grote spiegel. Een optocht waarin je feestelijke klederdracht laat zien bij de viering van de afschaffing van de slavernij. Onmiskenbaar de vlag van Curaçao. Ik doe voor de eerste keer mee omdat ik op dit moment meedoe aan een programma genaamd Humanity in Action. En het gaat over mensenrechten. Voor mij is het persoonlijk ook heel erg belangrijk omdat ik half Antilliaans ben. Mijn vader komt van Curaçao. En mijn overgrootoma was een tot slaaf gemaakte. Dus ik loop hier voor haar en voor al mijn andere voorouders. Ik vind het hier fantastisch. Ik kom zelf uit Groningen, daar hebben we zoiets niet. Dus ik ben hier helemaal in mijn element. En er lopen meer jongeren voor de eerste keer in de optocht mee. Ja, ik vind het gewoon belangrijk, ook als jongeren zijnde, om hieraan deel te nemen. En gewoon mijn voorouders, om die zeg maar te herdenken. Ja. Gewoon die saamhorigheid, ja. Iedereen gewoon een hele fijne, positieve sfeer hangt er ook. Het is gewoon leuk om te zien dat er ook veel jongeren zijn. Ja, eigenlijk had ik ervan gehoord en wij dachten van we gaan gewoon onze werkdag beginnen hier eigenlijk. Het is een brede geschiedenis. Gedurende de Gouden Eeuw natuurlijk, maar het gaat al 400 jaren daarvoor natuurlijk dat mijn ouders hebben gestreden op de plantages en heel vreed zijn behandeld. Er waren ook tot slaafgemaakten die het niet pikten, maar in verzet kwamen. Zoals Tula, de leider van de Curaçaose opstand. Lesica heeft zelf een t-shirt met de naam Tula erop. Ja, Tula is inderdaad een heel krachtig figuur waar wij op Curaçao heel trots op zijn. Hij heeft een revolutie in gang gezet en ik heb dat echt van mijn vader meegekregen. Het is ook mijn vaders shirt wat ik nu aan heb. Het Nationaal Instituut Nederlands Slavernijverleden, NINSE, dat elk jaar deze viering in Amsterdam organiseert, gaat binnenkort actief Caribische Nederlanders betrekken bij Kitty Kotti. Het is ook hun geschiedenis. En ik heb afspraak gemaakt met Sint Maarten, Curaçao, Aruba, om binnenkort te lunchen met elkaar, om te kijken hoe we gezamenlijk op dit dossier kunnen optrekken. Enthousiasme is er ook vanwege het bericht dat de gemeente Amsterdam sorry wil zeggen voor de slavernij volgend jaar. Hoewel, enthousiasme? Nou ja, het gaat denk ik meer om het principe. Ja, en de erkenning eigenlijk. Precies. Ja. Erkenning van dit verleden en van de geschiedenis ook. Dus het wordt tijd dat dit gewoon in alle geschiedenisboeken staat en dat iedereen hierover leert. Want dit is een onderdeel van ons verleden. Ik vind het een beetje laat natuurlijk, maar beter laat dan nooit. En weet je, ik denk ook weer van de mensen die nu leven, die kunnen er niks aan doen.
Maar dat had natuurlijk veel eerder excuses aan moeten worden geboden. Wat heb je er eigenlijk aan? Ik bedoel, excuus en dan is het over en uit? Het gaat om het gebaar, hè. Soms gaat het gewoon om de kleine beetjes die de wereld dan een beetje mooier maken. Je hoorde ook wel van, ja, er moet gewoon herstelbetaling komen. Onderwijs, educatie. Ik vind dat een lastige. Ik weet ook niet of ik de persoon ben die daar echt zich over uit wil spreken en moet spreken. Wat ik wel vind, is dat we het op zo'n feestelijke manier moeten blijven herdenken. Overal in het land. Dus ook geld, maar ook gewoon in de maatschappij initiatieven organiseren waarbij deze mensen of andere mensen die gemarginaliseerd worden op een positieve manier in de samenleving een rol krijgen. Opbouw, wederopbouw, misschien in Suriname. Het gaat niet zo goed daar nu met de economie. Maar en hetzelfde geldt ook voor Curaçao natuurlijk. Hè. Niet alleen Suriname heeft geleden onder deze ellende. Betere educatie, daar begint het allemaal toch? Elkaar helpen, dat is het toch gewoon. Berouw, excuses, erkenning, dat vindt iedereen natuurlijk belangrijk. En dat het doorleeft in de maatschappij waar we nu in leven. Want dit moet echt herdacht worden. Het moet een nationale feestdag worden. De prijs van brood in Libanon is voor het eerst in 10 jaar gestegen, omdat de ingestoorde lokale valuta de voedselprijzen doet stijgen. De lira heeft de afgelopen 8 maanden meer dan 80% van zijn waarde op de zwarte markt verloren. Al Jazeera News. Supermarket shelves are emptying, some goods no longer available. Importers say they aren't able to buy more than 20% of their needs because of the dollar crisis. Lebanon imports almost everything consumed, including food. Buying foreign currency on the black market is too expensive. How will I be able to buy products again? My shop is empty. It's a catastrophe. For the first time in a decade, the price of bread, a main staple in Lebanon, increased, even though flour is subsidized by the government. Food prices in general have soared more than 70% as the local currency, the lira, continues to crash. It's lost 80% of its value on the black market since October. My salary is now worth $50. I don't know how I will support my children. I cry like a child. It's a nightmare. The meat industry is just one of many reeling from the lack of dollars. Unions say more than 60% of butcher shops have closed in recent weeks. I don't know if I can continue buying meat. The politicians are responsible for our misery. A kilo was worth 15,000 liras. It is now 80,000. The government hopes the reopening of the airport from the 3 months coronavirus shutdown will allow Lebanese exiles to bring in dollars. Their billions used to keep the economy of this nation of 5 million people afloat. But confidence in the leadership is waning. I'm angry at the government. They charged us $100 for the PCR test. My husband and I took money from our children who work abroad to be able to come back. Talks with the International Monetary Fund on a bailout plan are falling apart. 2 members of Lebanon's negotiating team have resigned. They say the political and financial establishment are protecting their interests to maintain power at the expense of the country and its people. For months, people have been protesting against leaders they blame for decades of corruption and mismanagement that brought the state close to bankruptcy. If there is no real reform, real restructuring of the economy and of the policy, we are heading for the collapse. Poverty is increasing, the economy is collapsing, so are state institutions. 3-hour electricity cuts now last most of the day. The worsening social situation is fueling concerns about the risk of unrest. Zena Goeder, Al Jazeera, Beirut. U keek naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte van Nerino. Ik wens u nog een hele fijne avond en tot de volgende keer.